nog een paar maanden wachten en dan kunnen de eerste bewoners in de Nijenwenweek de Pijndermieren wijnen. En de verwachting is dat in februari de eerste huizen klaar werden zullen. Hier rond de randen van de Pijn wordt op dit stuit nog hut werken. In totaal zullen er 38 woningen komen in dit gebied, die de Neffers-planning in 2020 steen matten. Nou, de voorgang ging eigenlijk hartstikke goed. De bouwritmeisje is nog klaar. En achter mij kunnen we zien dat er druk gebouwd wordt. Dat is mooi. Het huis van de familie van Staveren zal na alle dag als eerste klaar wezen. Zij komen langs het Pijnderkanaal te wijnen en sjoggen er bot uit. Ja, fantastisch. Het gaat nou hartstikke goed. We gaan eerst toch wel wat moeite hebben met de onvier van materiaal. Dus het had even een paar weken stil zijn, maar de jongens zijn nu volop aan het werk. Het gaat hartstikke goed. Waarom woon je hier zo graag in, hè? De hele opzet van mensen die in de natuur leven willen, die zo vol mogelijk energie-neutraal bouwen willen, ja, dat spreekt dus enorm aan. Dus zullen er de komende jaren eerst nog druk gebouwd worden in de Pijndermieren, maar dat vindt Van Staveren net slim. Helemaal net. Ik vind, ja, wij zijn toevallig de eerste, maar ik gun Noor een mooie plakje, dus ik zal ze verzwaren van koffie. De Pijn zal in 2020 in elk geval een stuk meer inwoners hebben. Ja, ik weet niet precies hoeveel er zijn en hoeveel exact, maar ik denk dat er een 70, 80 mensen hier komen te wijnen. De pijn wordt wel een stukje groter. 6% extra.